kaartjes bovenaan voor die volgende ronde. Kom op. Wacht erop u. Hey, hey, hey. Pak je auto van luid naar handen en zet het op en als je auto ben je kunt weg. Hij is dan weer met die box allemaal. We gaan doen een beetje meer. Goed vasthouden, dit op die. Dan op die DECA Dance. Oh yeah. En we zijn die handen voor een beetje meer. Waar zijn ze dan? Alle. Ik ga niet alleen doen. Eén doe is voorbij. Oh yeah. Excited. Ja, misschien zo tegen elkaar. Ah ja? Stel je voor hè. De nieuwe David Guetta. Look this people. Maar dan ga je wel een beetje geld op mij af moeten geven. Ik heb het Doe ik. Speed, doe ik. Als het zover is. Stel je voor. En de kaartjes. Aan de kassa. Voor die volgende ronde. Komt u maar. Hey, hey, hey. En voor de laatste keer, laatste beetje nog één keer. Oh, daar, kortje. Hoppa, hoppa. geen schroef niet meer. Die van ons gaan aan. Hey, kan het nou niet in die Hollandse map? Als ik niet mag van Holland. Van Os. Die map van Os, maar die niet naar het festival. Nieuwe ronde. Hier is de regels erin stappen. Kom aan, doe er weer. Hey, hey. Is die blijft toch gewoon in de zee? Hey. Ja, wat is er nou? Ik veel. Okay. Take a dance. Come on. The people have spoken. The whole music, the whole atmosphere. It was kind of a crazy fun experience. It's incredible. It's just epic. Funfair Worldwide is a magical ride like no other.